Ja, maar dan moet ik eigenlijk niet door nog. Vraag eens even. Maar als ik roep, dan zegt ze niet weer. Je mag me niet zien, dat Dirk. Dan moet ik doorheen rennen. Vraag eens. Martijn, water hebben we hier blijven nemen. Maar dan niet papa zo mooi. Ja, blijft er niet hier dan? Rolf heeft die 200, die helpt mij niet. 200 bij hem. Gaan jullie maar even zitten? Maar dat helpt. Dat is... Dan zie je gewoon zijn film op nog, hè? Ja, kijk. Dat gaat niet. Verder. Je zult er eerst contact met ze en dan verder. Ja, maar dat zit ze mee. Ya te has firmado la canción número 1. Sala de Dios.